Op zondag 4 maart werd weer de jaarlijkse 20 van Alphen gehouden. Er werden 9 verschillende lopen gehouden over 5 verschillende afstanden. In totaal deden meer dan 8000 deelnemers mee. Veel succes, rustig aan in de ring, rustig aan. Publiek laat je horen, we zijn mama's, mama's. Hoeveel deelnemers en vrijwilligers hebben we dit jaar? Op dit moment hebben we aan voorinschrijvingen ruim 6.500 voorinschrijvingen. En we staan nu bij de nainschrijving en we verwachten daar nog een gemiddeld zo'n 1000 nainschrijvingen te verwerken. Dus met een beetje goede wil komen we tegen de 8000 aan, wat we graag wilden eigenlijk. En de vrijwilligers wilden je ook weten. We hebben ongeveer 450 vrijwilligers over het parcours. Hier zitten er een man of 30. Maar die zijn dus overal bezig. Hè? De parcoursafzetting, drankenposten, jury, t-shirtjes uitdelen, nou noem maar op. De 20 kilometer wedstrijdloop werd bij de heren door Michael Mutai en bij de vrouwen door Rut van der Meijden gewonnen. De onverwachte winnaar van de 20 van Alphen. Was dat voor jezelf ook zo onverwacht? Ja, eigenlijk wist ik niet zo goed hoe ik hier zou staan. Want ik ben net moest terugkomen, trainingsstage. En ik, ja, naar mijn idee was ik nog best wel vermoeid. Maar het ging eigenlijk hartstikke lekker. Ik was wel iets rustiger gestart dan ik eigenlijk gepland had. Ik wilde iets harder gaan. Maar ik denk dat het ook wel goed heeft uitgepakt. Dat ik het tweede gedeelte gewoon kon versnellen. Ondanks het druilerige weer was er toch veel animo voor het evenement. Kijk op maandag 5 maart om 7 uur 's avonds naar Alphenstad TV voor een uitgebreide reportage over de 20 van Alphen.